Hallo allemaal, welkom bij een nieuwe video. Max Verstappen is een hele goede racer in zijn auto. En hij is als zichzelf dan zo goed geworden. Dan hij is een hele goede racer. Dan hij heeft heel vaak al gewonnen. Dan hij wil nog 2 races doen. Als hij dat wint, dan is hij kampioen. Dan hij heeft iedereen verslagen. Er is wel eens een keer gebeurd bij een andere race van dat is tegen stenen muur aan of met een andere, ik zeg wat anders, over motor of motors dan. Dat is ook wel mee gebeurd. Een keer één in de brand, ook ging de goud eruit dan. Of een andere land dan een putdeksel die los was of zo. Dat allemaal. Dit was weer een nieuwe video.